Ik ben Stefan Brijs, auteur, non-fictie, fictie. Vooral bekend van romans als De Engelenmaker, Post voor mevrouw Bromley, Maan en Zon, Arend. Genkenaar, maar sinds 3 jaar ook Andalusiër, waar ik intussen woon. Ik heb het hele jaar 2016 een soort dagboek bijgehouden over mijn nieuwe thuisland, over Andalusië, over Spanje. Over cultuur, de geschiedenis, volk, de dingen die ik hier meemaak. En dat boek Andalusisch Logboek is onlangs gepubliceerd, dus daar heb ik promotie voor gemaakt. Ik ben sinds enkele maanden aan een nieuwe roman bezig. Het is nog iets te vroeg om daar details over te vertellen, om daar sowieso iets over te vertellen. Omdat in het begin een roman alle kanten op kan. Ik heb geen plan. Ik heb alleen een idee en ik begin bij de eerste regel. En voor de rest laat ik me leiden en vaak misleiden door mijn personages. Ik ben dit jaar 20 jaar schrijver. Ik ben gedebuteerd in 1997. En als ik zie wat ik in die 20 jaar allemaal bij elkaar geschreven heb, dan ben ik daar toch behoorlijk trots. Zeker ook vanwege de vele lezers die ik daarmee bereikt heb. En ik ben van plan om dat de volgende 20 jaar sowieso ook nog daarvoor te zorgen. Ik heb meer dan 30 jaar in Genk gewoond. Mijn ouders wonen daar nog steeds. Mijn vader heeft gewerkt in de Ford-fabrieken. Mijn grootvader in de steenkoolmijnen. Dus Limburg en de cultuur van Limburg en de geschiedenis van Limburg is een groot deel van mijn geschiedenis. Ik heb geschreven over Limburg, onder meer over de villa van Neeldof in Genk. Onder meer verhalen van Genkenaars, samen met Konrad Tinel. En ik vermoed, nee, ik ben er vrij zeker van dat in de toekomst, over een jaar of 3, 4, dat ik aan een roman over de sociale geschiedenis van Genk zal beginnen. Maar daar heb ik nog wat meer tijd voor nodig. Er is een idee, er is iets dat aan het kiemen is, maar het moet nog allemaal bezinken. Het waar gebeurde moet langzaam fictie worden. Daar is tijd voor nodig, daar is afstand voor nodig. En die afstand heb ik hier gevonden. Nu moet ik alleen nog de tijd hebben om het te laten uitgroeien tot een roman.